Enige duizenden landgenoten en buitenlanders hebben zich tijdens het paasweekende in Harderwijk kunnen amuseren met de verrichtingen van een diersoort die in Nederland momenteel grote populariteit geniet. In navolging van het Amerikaanse Marineland hebben enige voortvarende Nederlanders hier een wat zij noemen dolfinarium gesticht. En voor het eerst kan men nu ook in Europa dolfijnen hoog uit het water zien springen. De dieren, vier in totaal, zijn afkomstig uit de Golf van Mexico en hebben een training van 5 maanden achter de rug. Trainer Henk van der Zee, die vroeger machinist op een toeristenschip was, heeft de intelligente dieren in korte tijd al heel wat kunnen leren. Touwtjes springen bijvoorbeeld doen ze net zo gemakkelijk als schoolmeisjes in het speelkwartier. Hoewel nog aankomende artiesten, weten ze het publiek nu al volledig te bespelen. Zo lijkt het wel eens alsof ze een oefening met opzet laten mislukken, om dan daarna met groot vertoon van macht te kunnen terugkomen. Maar uiteindelijk gaat het toch alleen maar om de beloning. En die vinden ze natuurlijk heel fijn. Wat zeg ik? Dolfijn.